Doe maar lekker hard. Harder. Er komt een tijd dat jullie niet meer willen knuffelen met papa, niet meer willen stoeien op de bank wanneer jullie opgroeien. Komt er een tijd wanneer wij een hoop kwijt zullen raken, want dan vinden jullie het niet meer fijn als ik jullie kleine kusjes geef in jullie nek. Nou, klopt die, hè? Nee, stop maar, stop maar. Moment, stop maar. Wat klopt het er niet? Begon ik te laat? Ja. Oh, hij had hem al ingestart, stond er niet aan. Jongens, we doen hem nog een keer. Hou je kinderen vast, hou je ouders vast. Mogen jullie nog één keer instarten, alsjeblieft? Ja, dankjewel. Er komt een tijd dat jullie niet meer willen knuffelen met papa, niet meer willen stoeien. Op de bank wanneer jullie opgroeien, komt er een tijd waarin wij een hoop kwijt zullen raken. Want dan vinden jullie het niet meer fijn als ik jullie kleine kusjes. Oké. Mo. Ging je op telefoon, Lok? Mijn code is 1452. Niet doorvertellen. Niet doorvertellen. Mo, doe hem nog een keertje. We gaan hem doen, al moeten we hem 3 keer doen. En hou de telefoon aan. Jongens, eens improviseren. Of zeg je, Ali, sla het liedje over. Dat kan ook, hè? Nee, toch? Nee! Vind ik ook. Vind ik ook. Mijn batterij is leeg. Nee, hij doet het nog wel. Ik heb 10%. Dames en heren, mijn broer Mo. Geef hem daarvoor een applaus. Hier. Hij doet het nog een keer. Nog 10%. Mijn broer Mo die heeft nog een Blackberry, dus die snapt niet dat als de iPhone zegt 10%, dat je nog 10% hebt. Hij denkt, oh, dan is hij leeg. Nou, nog 10%. Gaan we gewoon nog een keer doen, toch? Dank jullie wel, lieve mensen. Wat een warm publiek hier in Emma. Wat een warm publiek. Ah. We gaan hem gewoon nog 1 keer doen. Er komt een tijd dat jullie niet meer willen knuffelen met papa, niet meer willen stoeien. Op de bank wanneer jullie opgroeien, komt er een tijd waarin wij een hoop kwijt zullen raken. Want dan vinden jullie het niet meer fijn als ik jullie kleine kusjes geef in jullie nek. Een tijd waarin jullie niet meer kruipen in mijn bed, wanneer jullie bang zijn. Want dan zijn mijn kleine mannetjes niet meer klein, niet meer in voor een verhaaltje. Vlak voor ik naar bed ga, ik vraag me af, waarom moet het nou zo snel gaan? Ik lach en ik laat een traan, want op een dag laat ik jullie gaan. Uren die vliegen, de jaren die liegen, ze zeggen toen rustig aan. Er is tijd genoeg, maar zie jullie niet dat ik jullie zo lief heb? Ik mis jullie nu al. Terwijl jullie nog bijna zijn. Er komt een tijd dat jullie zullen gaan liegen, zoals papa heeft gelogen tegen oma toen ik kinder was. Het is een tijd waarin jullie met een meid afspreken en om een of andere reden moet het stiekem gaan. Dat is niet het enige, jullie zullen ook dezelfde fouten maken als papa. Dingen als roken, ik hoop het niet. Ik klink nu net als mijn moeder, die mij en mijn broer vroeger wilde behoeden. Maar net als mijn moeder zal ik moeten accepteren dat er een tijd komt dat jullie van je eigen fouten leren. Op een dag zie ik de controle verdwijnen, maar tot die dag hou ik jullie bij me. Uren die vliegen, de jaren die liegen, ze zeggen toen rustig aan. Er is tijd genoeg, maar zie jullie niet dat ik jullie zo lief heb. Oh, ik mis jullie nu al, terwijl jullie nog bij me zijn. De mensen dat ik overdrijf. En misschien hebben al die mensen ook gelijk. En misschien valt het allemaal wel mee. En ben ik eraan gewend voordat ik het weet. Maar misschien verandert niks aan mijn pijn. Misschien zal ik er tegen die tijd niet eens meer zijn. Misschien weet ik 1 ding wel zeker. Ik mis jullie voor het leven. De jaren die vliegen, de jaren die liegen. Ze zeggen doe rustig aan. Er is tijd genoeg,
maar zien jullie niet dat ik jullie zo lief heb? Oh, ik mis jullie nu al, terwijl jullie nog bij me zijn.